We stonden even bij een van de leukste cafés van Maastricht, het Huintje. Ja. Daar staat het materiaal voor je klaar, je gaat schöne muziek maken. Ik ga fly, ik ga de lui holen en we gaan de zaak promoten. Volle bak. Goed. Ik hoop dat van volle bak. Ik ga er best doen. Ja, jij ziet topartiesten, dus het is dadelijk binnen 5 minuten volle bak. Kom helemaal goed. Kom, naar binnen. Moet ik mijn best gaan doen. Ja, we gaan gewoon een keer bereikt houden, want het is helemaal niks. Ja, succes mee, ja. Bedankt, jong. Ja, bedankt toch je geld op achtergelaten, nee, ja. Kom bedankt, jong. Jongens, Allemaal succes, ja. Hoi, hoi. we zullen dat toch jij dan moeten doen? Ja, dat is die show, daar regels gaat natuurlijk nooit. Ja, maar... Wil je dan promotie optreden? Luister, het is met het Huintje niet gelukt. Ik kan daar mijn excuses aan bij de mensen, gewoon verschrikkelijk. Dat vind je wel goed. Ja, ik heb geen leuk geregeld. Nou, met de maand had natuurlijk volle bak verwacht. Wat zit hij in roze? Ja, nou, Hij zit bomvol binnen. Best ik al eens een roze hoedje binnengegaan. Altijd bomvol. Altijd bomvol. Dus nu, we gaan er bouwen even. Wij weten dat wij komen. Tuurlijk weten de lui dat. Van die weer. Als het dan Josie druiven wie in het huidje, dan wat snap je? Kom op, verkonden we. Positief blijven en Ludi. Altijd. Kom op, goed. Hier, al de geien. Dag samen! Ik weet niet wat ik aan doen. Had ook ik het gedaan. Ja, dat is de café. Ja, maar wie zijn nu de artiest? Kijk kind binnen. Kijk kind binnen. Ja. Daar kan ik toch niks aan doen. Ik doe mijn uiterste best om luiheid te krijgen. Geen mens. Zit dat jij over u of zit dat jij over mij? Dat doe je niet op het regelen. Wil ik het regelen? Wat vertel je even mij paard? Heb je nog meer verrassingen vandaag? Ik weet het niet meer. Kom, we gaan door. Fooi. Hoe nu naartoe? Ik weet het niet. Ik ga me dat nu bedenken. Nu bedenken.
heb je nog ervan, jong? Wat een vrije dag naar de kloeten. Man de super, vallen in de kom. Kom. Ga je een beetje gehad, joh. Kom maar door. Kom. Ja, maar dit is toch... Wat heb ik gegeten? Chef, jong. Ja, Zeg, we hebben het eigenlijk helemaal gehad natuurlijk. ik begin heel erg te denken wat we nu nog moeten doen. We hebben nog maar 2 weken de tijd, hè. Hé, Ja, daar is het, hè. Aan de overkant, hè. de Wat platte gaat er zaal. gebeuren? We doen net zoveel lui als vandaag. Hoeveel lui moeten we hebben daar? Ja, gaat meer als vandaag. Dat is dat heel veel meer. Hoeveel kaarten hebben ze eigenlijk tot nu toe met die promotietour verkocht? Wilt je het echt weten? Ja. 2. Goed mee, Ja, dat is een groot. 2. Zit er ook voor niks weg Nee, met een buurman. Onder de buurman. En dat wordt tenminste een fan. Ja jongens, ik weet het hoor, Nimmy. We hebben er alles voor gedaan. Toch? Ja. Die zo is alles Heel wat wel. we doen, maar... Hoeveel op ze nog op? Luister, dan moesten eens ophouden met mij iedere keer de schuld te geven. Ja, maar dus, want zo die zeggen met een goedje paar kopen Ja. voor de stad. Ik heb Dat van wordt alles promotie. geregeld. En wat heb ze geregeld? bak Helemaal overal. niks. Ik heb heel veel. Ik dacht bij mij net, het is koopzon, het is druk, leuk om sowieso de stad in. Ja. Hè, het is vandaag ook nog... We zien de fotokaarten, we zien de flyers, we zien de flesjes, er is niks bij. Niks. Geen lui, niks. Nee, maar ik had wel een schoon orkest geregeld, dat stond klaar. Hè, je kost er zo spelen in het huintje. Wat ik Ja, allemaal we hadden goed nog geregeld meteen of het niet? enige wat Ik ben geregeld de straat opgegaan, ik heb lui aangesproken, lui beloofden me allemaal van komen. Maar ja, ze waren er niet. Waarom misschien in een groep Chinezen? Ze zeggen nog die ja. Nee, dat waren geen Chinezen. Je wordt er een beetje mee van, ik dan mijn uiterste best. Zeg, kijk eens wat op ze doen, kameraad. Kijk eens wat daarachter was dus. Helemaal water, hoor. Dan kun je ze even afkeulen. Nee, maar die kies wel gewoon acteren, moet ik zeggen. Die was echt geweldig. Echt geweldig, ja. Goede tijden, slechte tijden. Goede tijden, slechte tijden. Ik vraag me af wat ik bezig. De platte zaal. Dan gaat het gebeuren. Over 2 weken is het zoiets. Ja. En weet ze, toch gaat het goed komen. Oh joh. Ik weet het zeker. Hoe gaat het dan liggen? Wat zeg je? Hoe wisten ze van over tijd? Hoe gaat dat dan liggen? Nou luister, ik denk dat het toch wel eens een gooi kost zien als ik daarbij kan. Dat heb ik u al gezegd. Het is dan bij die kindercupjes wel niet zo goed gegaan. Hè? Maar toch op de een of andere manier denk ik dat als ik daarbij zit, dan ik zie me toch zelf als zoon, als elefant. Wat moet we nu zonder mij? Weet je, eigenlijk is helemaal los, niks zonder mij. Ik heb alles uit de kast getrokken, ik heb een carwash gedaan, van alles. Uitjes gewassen voor 4 euro. Geen mens. Chef. Ik heb nog 4 euro Ja, voor die. Chef, stop! Allee! Dit maak je. Ja. Het is een sheer rollen. Sheer aan de voorkant en aan de achterkant. We komen af. Dat is het materiaal weer klaar. Ja, is te lief. Ja, chef, we zitten voor jou. Wacht even op nu. Deze schatten die gaat meteen zo'n reflex af. Chef, we zitten voor jou. Ja, luister, het is met het handje niet gelukt. Ja. Gewoon, ik heb gedaan. Ja, dat is het toch, ja. Dat is het. Zo'n sodemieter. We moeten al even beginnen. Ik heb zo ook een mond volgens mij. Nou, die is gewoon open. Wat moeten ze nu zonder me? Ik denk Hey, dat chef. als hij staat. Chef, wat dat heb je als hij gedaan? staat. Ja, dan gaan we die al kloeten. Ik heb geen adem meer. Ik vraag me af al de hele tijd, hè, weet je wat ik heb. Ja, vind je wel hoog. Ik weet het eigenlijk niet. Ik word vandaag wakker en dan had ik geen gaat. Look, hè, dat. Het is...